Estafettestakingen begonnen bij sociale werkbedrijven in Zeeland voor hoger salaris. En verder in deze Zeeland nu. Nog even door met oude betaalkastjes. En goede raad van vertrekkende nestors. Goedenavond. 10% loonsverhoging en een betere reiskostenvergoeding. Dat willen de medewerkers van sociale werkbedrijven in Zeeland. Uit protest leggen ze een uur lang het werk neer. En vandaag was het de beurt aan Oriones Walcheren. En dat ging met veel lawaai gepaard. Bepaalde collega's moeten zelfs een bijbaan nemen om met hun eigen vervoer op het werk te kunnen komen. Dat vind ik van de zotte. Ja, de ambtenaren die hebben er allemaal bijgekregen. En de rijksambtenaren, mensen van de busmaatschappij, mensen met een uitkering, mensen die zijn afgekeurd, die hebben allemaal erbij gekregen. Behalve de doelgroep WSW en beschut werk niet. Dus ja, het is gewoon heel belangrijk. We zijn wel in het stadium dat mensen steeds bozer worden. Zeker naar aanleiding van die brief die we ontvingen. Waarin stond, we hebben geen geld, maar we hebben ook niet geld voor eenmalig extraatje. Een paar weken later lag er een principeakkoord voor de gemeenteambtenaren, waar dat allemaal wel voor mogelijk was. En in die brief stond, de gemeenteambtenaren, dat zijn onze specialisten, maar er stond ook bij, de mensen op de SW-bedrijven, die zijn daar te werk gesteld. Ja, en dat heeft natuurlijk, in die zin is de geest daarmee wel uit de fles. Dat heeft mensen ontzettend boos gemaakt. Stel dat het niet helpt, deze werkonderbreking van een uur, wat dan? Ja, de volgende actie is dan, dat is dan in Den Haag. En ik denk dat we dan het werk plat moeten gaan leggen in het hele land. Je praat over 90.000 WSW'ers, een van de motoren van de Nederlandse economie. Ik denk dat je dan echt moet gaan stilleggen, gewoon helemaal. Dat gaan bedrijven niet leuk vinden. Die zullen dan echt gaan zeggen van, ja, maar dat kan eigenlijk niet. Ja, we gaan naar verslaggever Anke Tanihatu, die staat bij Oriones in Vlissingen. Ja, Anke, we hoorden al platleggen, stilleggen. Ja, wat denk je wat er gaat gebeuren als dat ook inderdaad echt zo zou zijn? Nou, wat heel veel mensen misschien niet weten, maar zo'n sociaal werkbedrijf werkt voor heel veel reguliere bedrijven hier in Zeeland. Ze hebben een schoonmaakdienst, ze hebben een wasserij, ze doen in verpakkingen, ze maken onderdelen voor kranen en voor displays voor benzinestations. Ze hebben een buitendienst, dus ze ruimen ons zwerfvuil op, maar ze onderhouden ook het groen in jouw buurt en ook de speeltoestellen houden ze schoon. Dus als die het werk stil gaan leggen, nou, dan gaan we dat echt wel merken. En dan zijn er 4 sociale werkbedrijven in Zeeland. Vroeger werden dat sociale werkplaatsen genoemd. Gaan de andere 3 ook staken? Ja, bij Oriones hier was de stakingsbereidheid of de actiebereidheid heel hoog. Morgen gaat Dayton op verschillende plekken in Zeeuws-Vlaanderen actie voeren. En de komende weken volgen ook de Beto in Goes en de Zuidhoek in Zierikzee. Dankjewel, Anke Tanihatu. En op 7 juni dan is er een landelijke actiedag in Den Haag. Het Zeeuwse recreatiebedrijf Roompot mag concurrent Landal Green Parks overnemen. Roompot heeft nu ruim 200 parken in verschillende landen. Landal telt er ruim 100. Bij de 2 bedrijven werken in totaal zo'n 5000 mensen. De autoriteit Consument en Markt die stemt in met de overname. Wel op voorwaarde dat 30 vakantieparken dan weer worden verkocht aan een andere concurrent, Dormio Groep. Omdat Roompot anders te dominant wordt. Niet stikstof, maar de waterkwaliteit is het grootste probleem in 3 krekengebieden in Zeeuws-Vlaanderen. Dat is de conclusie van de Ecologische Autoriteit, een landelijk adviesorgaan. Dat keek naar de Vogelkreek in Hulst, het Grote Gat bij Oostburg en ook naar Kanisvliet bij Westdorpen. En alleen in het laatste natuurgebied was beperkt last van stikstof. De Ecologische Autoriteit, die zich baseert op gegevens van de provincie, raadt aan om de gebieden vaker onder water te laten lopen. En verder zouden paarden en ganzen het gras er kort kunnen gaan houden. Het nieuwe Hotel Britannia in Vlissingen krijgt definitief geen sterrenrestaurant op de 18e etage. De rechter had bepaald dat het restaurant moet worden beschouwd als aparte horecagelegenheid en niet als onderdeel van het hotel. En daarom was er een nieuwe vergunning nodig. De projectontwikkelaar heeft nu besloten daarvan af te zien en het restaurant op 60 meter hoogte nu helemaal te schrappen. Er komen nu 2 extra hotelappartementen.
Raccoon gaat weer een tour maken langs Nederlandse theaters. En ze starten eind september met 2 optredens in Goes. Ja, de keuze voor Goes is geen verrassing, want het is de thuisstad van de Zeeuwse band. De tour telt 26 optredens en eindigt in december in Groningen. En de kaartverkoop voor de theatertour van Raccoon start aanstaande vrijdag. Gemengde reacties vanochtend bij middelbare scholieren na het verschijnen van de nieuwe taalgids van scholierenorganisatie LAX. In de gids adviseert LAX om zo genderneutraal mogelijk te praten in het onderwijs. Zo zou de aanhef jongens en meisjes niet meer gepast zijn. Scholieren reageren wisselend. Dat iedereen gewoon aangesproken wordt als één eenheid. Dat is wel belangrijk, vind ik. Ik vind ook een beetje dat het een beetje normaal moet blijven, want anders blijf je zo doorgaan. Want het is, of dit is dan weer niet goed en dat is dan weer niet goed. Ik vind het belangrijk als iedereen moet voelen hoe zich wil. Dat ben ik helemaal mee eens. Alleen, waar stopt het uiteindelijk? Dat vraag ik me dan meer af. En scholen mogen uiteindelijk zelf de keuze maken of ze gebruik maken van de taalgids van LAX of niet. De grote omruilactie van oude T-Tex voor de Westerschelde-tunnel voor nieuwe, die is opnieuw stilgelegd. Dit is mijn eigen T-Tag die ik gebruik om door de tolpoortjes te komen. Maar zoals je ziet is die dus al een beetje kapot. Ik wacht dus met smart op een nieuwe. Maar nu is het geval dat ik nog lang kan wachten op zo'n nieuwe. Want zolang deze nog werkt, kan ik fluiten naar deze. Totdat duidelijk is wanneer de Westerschelde-tunnel definitief tolvrij wordt, staakt het bedrijf achter de betaalkastjes de omruilactie. Dat deden ze al een keer eerder, maar vorig jaar werd de omruilactie weer herstart toen de tolvrije datum onduidelijk leek. Omdat nu 2025 nadrukkelijk is genoemd, vindt het bedrijf het omruilen van de T-Tex niet meer rendabel voor zo'n korte periode. Mocht deze nou echt kapot zijn, dan mag ik hem wel omruilen voor een nieuwe, want daarvoor is nog voldoende voorraad. Maar dan is natuurlijk de vraag hoe lang ik deze kan gebruiken voordat de Westerschelde-tunnel echt tolvrij is. Toegankelijk openbaar vervoer en woningbouw. Ja, dat worden zeker 2 belangrijke topics voor Zeeland de komende jaren. Dat zeggen tenminste 2 nestors van de provinciale politiek. Oud-fractievoorzitter Kees Bierens van de VVD en Willem Willemsen van 50PLUS. Ze hebben afscheid genomen na de Provinciale Statenverkiezingen van vorige maand. Maar dat betekent niet dat ze de politiek meteen helemaal los gaan laten. Hallo Kees. Hey Willem. Hoe is die? Welkom. Ga zitten. Ja, dankjewel. En kan je al een beetje wennen aan de situatie? Ja, ik ben nu nog aan het opruimen en aan het afkicken. Dus er is nog geen gat gevallen. Ja, en elke dag die mails lezen, dat hebben we ook niet meer te doen. Kees Bierens zat de afgelopen 20 jaar voor de VVD in Provinciale Staten van Zeeland. Willem Willemsen de laatste 8 jaar voor 50PLUS. Bierens en Willemsen stoppen, zou je kunnen zeggen, net nu het extra spannend is geworden met nieuwkomer BBB. Ze zijn nieuwsgierig hoe het met deze nieuwe partij allemaal gaat lopen. We zijn natuurlijk enorm in opkomst gekomen in verband met de stikstofproblematiek. Maar ik moet nog kijken hoe ook zij dat zullen oplossen. De nieuwe staten wachten belangrijke dossiers, zoals woningbouw, nieuwe kerncentrales en natuurlijk het stikstofdossier. Wat helpt is dat de provincie straks veel geld krijgt uit de verkoop van PESEM-onderdelen. Dat geld moet de provincie verstandig inzetten, adviseert Bierens. Dat zou je bijvoorbeeld kunnen hebben als er ontwikkelingen zijn voor woningbouw. Er moeten misschien nog eens wat percelen of terreinen gesaneerd worden. Je kunt ook ondersteunen, hè? Ook bij de overheid is personele ondersteuning schaars. Dus wat je als overheid voor anderen kunt doen, dat kun je meenemen. Nou, dan is het gewoon handig dat je genoeg slappe was hebt. En dat komt eraan bij de provincie zelf. Willemsen hoopt dat de nieuwe Provinciale Staten zich blijven inzetten voor goed openbaar vervoer in Zeeland. Het openbaar vervoer in Zeeland, dat zie je steeds verder achteruit lopen. En dat moet eigenlijk geïntensiveerd worden. Wil je zorgen dat alle dorpen en steden goed bereikbaar blijven. En ook culturele instellingen. Ondanks hun officiële afscheid van de Staten zullen ze de politiek niet helemaal loslaten. Ze weten me te wonen en ze hebben mijn telefoonnummer. Dus dat gaan ze natuurlijk gebruiken, hè? Maar ik wil ze gevraagd van advies dienen. Ik zal proberen te beperken om dat ongevraagd te doen. Maar ja, ze weten me denk ik nog wel eens te vinden.
50PLUS verdween bij de laatste verkiezingen uit de Staten en uit het waterschap in Zeeland en hoopt op betere tijden bij de volgende verkiezingen. Maar die zijn dan wel zonder Willemse. Kijk, er is nu een overgangsfase, dus er is nog een hoop te doen. Maar ik denk dat ik met een jaar, 2 jaar toch wel de boel een beetje af ga bouwen. Dit is ook de reden geweest waarom ik niet meer verkiesbaar was. Omdat op een gegeven moment gaat de leeftijd er meespelen. En er is een tijd van komen en er is een tijd van gaan. Ja, het was een beetje halen en brengen vandaag in Zeeland. Periodes met zon werden afgewisseld met bewolking en ook af en toe een regenbui. En de komende dagen gaat er niet veel veranderen, dus het blijft een beetje wisselvallig. En de temperatuur die blijft zo rond de 11, 12 graden. En op onze site het verhaal van burgemeester José van Egmond van de gemeente Reimerswaal. Ze is gisteravond door die gemeenteraad daar herbenoemd voor een nieuwe periode van 6 jaar. En ze vertelt dat ze, zelf afkomstig uit Zuid-Holland, dat ze haar hart aan Zeeland heeft verpand. Aan de rust, de ruimte en ook aan de wijsheid. Het hele verhaal over José van Egmond op onze site. En tot zover deze Zeeland Nu op televisie. Nog een hele fijne woensdagavond en graag tot morgen.